Nog 100 meter. Nog 50 meter. De start is gevallen. Alle paarden voor Benji Meadow. Mooie start aan de binnenzijde voor Avenue Transair. Zo gaan de deelnemers dan de eerste bocht opzoeken. Uitgeschakeld paard nummer 4. 4 galop. Achter deze nummer 1 Avenue Transair komt aan de buitenzijde Bertone naar voren. En achter Bertone is dan aan de binnenzijde Droomstart voor Ruud Pols en zijn Colin VP. Aan de buitenzijde Amber van Ranem. Daarachter volgt dan Blue Banano Zwee. En achter Blue Banano Zwee komt al aansluiten Elke Kruis met zijn nummer 11 Colonel Newport. Een paard dat beschikt over een messcherp eindschot. En zo komen de paarden in de rechte lijn voor de tribune met straks nog een ronde te gaan. En Lucas Wallin die is opzij kijkt en aan Hubert Schoonhoven vraagt wat doen we. En uiteindelijk komen de heren daar voor ons nog niet uit. Betekent dat we een strijd hebben met nog een ronde te gaan. Aan de binnenzijde Avenue Transair, aan de buitenzijde Bertone. En daarachter komt dan op de derde plaats door Colin VP. Die heeft een mooie zuinige koers gehad en heeft nu een vrij spoor. Daarachter volgt dan aan de binnenzijde nog altijd Amber van Ranem. En het eerste paard aan de buitenkant is nu de opkomende nummer 11 Colonel Newport. Blue Banano Zwee volgt voor Bon Vito A. En verreweg in het veld dan Jan Thijs de Jong. Hij rijdt Chief Summerland. Ook een paard dat over een goede slotronde beschikt. En we gaan weer naar de overkant van de baan, doen dat voor de laatste maal. En dat betekende voor Ruud Pols het moment om naar buiten te gaan met zijn nummer 10, Colin VP. Colin VP die komt tot schuin naast de koploper, maar dat is nog altijd Avenue Transair. Avenue Transair brengt het veld straks ook de laatste rechte lijn. In een seriewinnaar vorig jaar en inmiddels is hij op de weg terug. Colin VP's actie is weer wat gestopt. En aan de binnenzijde schuift op paard nummer 3 Bertone. En Elke Kruis lijkt zich op te maken voor een eindsprint met zijn nummer 11 Colonel Newport. Paarden gaan op weg naar de laatste rechte lijn. Colin VP pakt het bit weer op aan de buitenkant en zet de koploper nu onder druk. Vanuit de start van het veld komt een deelnemer naar voren met een hoog nummer en dat zou dan die Cocktail Olderson moeten zijn met John de Leeuw. Cocktail Olderson helemaal aan de buitenzijde heeft nog een lengte of 8 toe te rijden op Avenue Transair die in strijd verwikkeld is met aan de buitenzijde die nummer 10 Colin VP en Bertone daartussendoor. Helemaal aan de buitenzijde Cocktail Olderson. Zo gaan de paarden op weg naar de finish. Kruip door, sluip door, dringen. Avenue Transair aan de binnenzijde. Lucas Wallin heeft nog altijd de leiding in handen, maar blijft dat ook zo? Het is denk ik ja. De 1, de 10, de 3 en daarachter de 12. Andermaal succes, dames en heren, voor Stal Krebas. En het is nu de man die getipt wordt als zijnde de onbetwiste nieuwe leerling kampioen van 2013 in Nederland. Lucas Wallin, Avenue Transair, gaat naar een schitterend nieuw record. Hij is weer helemaal de oude. 1-17-3. We mogen huldigen in deze Hengstehouder Henk Prakkenprijs. Bij Hengstehouder Henk Prakken staat uiteraard Marco Di Jesolo. Wim Hubbers maakt even een foto.